Hallo, welkom bij weer een nieuwe vlog over het Spetterhuis. Vorige keer hebben we het gehad over de energiedelmannen en vandaag gaan we nog even door op de circulaire installaties. En daar heb ik Patrick de Vries, projectleider van ITPB, voor meegenomen. Hoi. We staan hier in een van de 3 serverruimtes voor de briefcentrale. En wat zie ik hier achter mij, Patrick? Hier zie je Packaging Materials Coolers. Dit zijn afkorting PCM. Deze PCM coolers die worden met buitenlucht 's avonds gekoeld. En overdag kan je de opgeslagen koelingen gebruiken. En dat kan ook weer met deze kwetskastruimtes die veel warmte hebben, kan je weer samenmengen. Ten opzichte van traditionele koeling kan het wel 90% besparen. We staan hier op de briefvloer. En Patrick, welke installaties heb je hier kunnen hergebruiken? Nou, we hebben hier onder andere kabelgoten, onze ladderbanen toegepast waar alle kabels in liggen. Hiervan is voor het hele gebouw hebben we ongeveer 80% kunnen hergebruiken. We staan hier in een van de toiletruimten. Zoals je kunt zien is de achterwand bekleed met gebruikte paalborden die niet meer nodig zijn bij onze bruggen. En wat is er nog meer hergebruikt, Patrick? Nou, we hebben eigenlijk het sanitair. Toiletpot is eigenlijk allemaal gebruikt spul en dus allemaal goed gereinigd uiteraard. Maar dat hebben we hier allemaal weer hergebruikt. En hier zag je allemaal lichtlijnen hangen. Deze lichtlijnen hebben de onderbakconstructie volledig hergebruikt. En hier hangt ongeveer 100 meter lichtlijn. Erg leuk dat je deze vlog weer hebt bekeken. De volgende vlog staat dan in het teken van de deelaflevering van het gebouw. Tot dan!